Archimang, Lukumang, Nana Sasaba Yokromo we wato wala mala. We spoke def ma masernang. A Yusuf Sarana se karuf ko Archie, de pres parbos ko pusobu some baro di North Gomit Zuid, Oost Gomit West. We speak def ma masernang. Na fiko Archie en mi jasanga mi one time brother bararot. Ja, mas er gaan bouwen die de baka kucha de presparnio, so ma fos ubi, fos bibi, ma bardes ma ori na trasi. Ala de diasporas ma, ala de sernama sa itana trasi, wak barde ma ori, en we accident na nga respecti fasi, os don architectori, hari bangi isturu, want die tori deftaki en butori ook toe deftaki. En zo mas er gaan bouwen. Asasante. Sho, we biji soti de nanga odo disi. Sot fouru oteji take koye tinyi. Isaba fouru da. Misaba, ja, misabi. Eh? Maar de voor dat die misabi. No They don't man, dare. no wa No, they fouru, no teji take koye tinya. Tego ina koye de yasha tinyi. Dus dat die, A morse rei santa dus pe. dat die. Wanda mama morse rei. Ja, ja. Sho, we nana sasa ba yokromo we koning. Ja, want je ziet, want zekere Ravenberg, toch? Ja, Een man legt uit naar STVS, want Tori, ja, want de man bij actie over als aan Pikin Saro, ja, Samsa Dape. ja, En Misabama persoonlijk, en een man voorzitter van een organisatie, ook in het binnenland. ja. En Ravenberg, nou, een man gaat scoren. Dus een man gaat scoren, man. We studeer manga Een score. man gaat scoren. Ja, En een man takwan Tori, en natuurlijk, volgens mij go morfara, maar ik afvallig jeres sa amantaki en mo god netapo. Laat mij hen nu pakken en laten we naar het binnenland gaan. We kunnen geen water drinken. Ja. Niks. Onze hele dorpen, allemaal zijn in concessie uitgegeven. Om deze ondernemers, want ze mogen miljonairs worden in Paramaribo. En ze leveren niks in. En ze leveren niks in. Niemand doet iets daar voor de dorpen. Gaat u naar Pikinsaro, die mannen hebben al die wegen kapot geleden met diezelfde trailers die mannen hebben in brand hebben gestoken. Dan zeg ik, ja, dat kies de mooi. De no sap bronding. Om die persbericht van KKF. Want ze denken alleen aan zichzelf. Ja, dus hoe jij het samen legt uit Mazargambo. Ja. En minimaal de eens na ngato dat hij. Omdat hij, you lik orgaman, dat je tak over bepaalde concessie. En je legt ook uit dat in een spang, Safsa, want Safsa na Pigisaro, eigenlijk de truckbron, dat is sabi toch? ja. En dan man de eens na ngato dat hij. Dus wakti. Amade eens van de man sutat op de SBB man. Ja, De man broma wakti postuf de man. ja, De man bron skotoso. ja, Dus dat boom. ja. Maar vind je boom? Na ma ai a boom. Ja. Oké, go En de door man aan legt het uit ook toe dat hier no. A vastware man, rijd dape, haalde udukong, na Paramaribo, dat de man hoor rekenen naar nuance maar dape. Je maar Sargambo. Leg me uit eigenlijk, va asan kamps. Wat je kan nou precies zo maar toch. So we yere ja. Arti maluku man. Ondertussen mi etaki. Dan mi osoru nu. Wan prentji. Peweshi. Suma. Nanga suma. Abi concessie. In a binnenland. Da washide nanga biji letter kou letter. Isabi tok. Fuka lazy. Suma nanga suma. A dat mek mi begin a programma dis nanga. Sot fouru oteji taki e koye tiji. Ja, ja. Je verstaan? Mhm. Omdat mi wan teji matrara van berg tak. Sadolina sibi yo so wan doti da ini. Natuurlijk. Na mama doti kan Ja. na bis sibi of siben. Dus dat is. Je verstaan dat die weshi ala desma die habi de concessie. Je verstaan? Dan me bedoel tak den goinwa masarara van berg. Mi on beji tani goinwa dunguru camera. De chira fire. De trusianu goini borsu. De steli serf de gewetens vragen. De actie serf tak sami etaki ef akang. Want dat jest taki ik moto no want planeet. Kan dan moet change ik moto. Want if je bij dat song. Inobo man taki want de bo smelter. Dus dat is. Isabi toch? Ja, ja, ja. En voorzichtig no meka son opok mota West G. Want if a opok mota West G ja nog gemakkelijk. Je verstaan. Ja. Want ina fouru koi. Ala de fouru dape. Nooit de bartaki. Iera kafore bartak mi koi etini. E bartarasani. Ja, want amata kwan san Mazargambo. En minu de isa nga ma ook toe. Omdat afaswa man chara san ko dak yere no de man de bisa echa udukon dape de man
ja, de man die hebben concessie daarbij, de man doet niks die de per natie of de dood. Maar wacht. Mhm. Me onderbreken. Ja. Omdat dat zijn een bed me. Mhm. Jere no. I want temi tak alle de concessie die je uit. Ja, A traditioneel gezag nog op de hoogte. musu. Hè? Musu. Fusende meki desma amina someluku asani. Mhm. Taki den no kan go actie wan concessie toe. Ja. If you ga captain, de teji captain of gramang, taki yere no apis busi ja. Mi wan do een concessie, lek fa amai do na trapresis, maar fa dorpe go actie. Ja. Da captain te taki ye chisi. De fon traman ko actie da captain no kan je werk toch. Nee, tuurlijk niet. En mi sabi taki de captain de mai hormoni. De mai chisi. I sabi toch. Ja, ja. Mi no sa ja money waneng. Mhm. Maar de mai chisi wan money. Ja. Isap fosi in de per nasi fosi toch. Mhm. De ba wan edeman fa per nasi. Wan mi meke mi na per nasi ching. Ja. Isabi? Da edeman fa per nasi. Te jaar tapu. Dat de man de kon op de vakantie woning op de disi. Dat de kona edeman fa per nasi. Dat de cha sopi jaman je ta. Dat is hoe mij drink de sopi. Dus dat- Na mangen gezin. Ja. Angen china de nyama money. Mhm. I verstand ook. Jullie dorpeling in a noti jungo. Mek moeite af doef you. Ja. Daarom mek you mek gebruik van recht. Tegen kapten if na gramanta kapis busi disi. Mi wani futu sali. Na soye kafesi. Mhm. Ano wan tarafasi. Dus dat is. I verstand dus de man eter a traditioneel gezag. Asan no deso men moet niet laten overkomen bij mensen van de buitenwereld. Dat die lanti ego zonder midden weten van traditioneel gezag. Voor die concessie. I verstand. Ja. De man doen en daarom mek ik if I go te wan go onderzoeken de sanif go actie wan concessie in een kies toegang zomaar. Ko arti masara de charman. Ik wil het primair hebben over de nuts voor bedrijven, EBS, maar vooral ook SWM. En misschien ook nog een paar, als Grasalco, GMD. Maar zeker de nutsbedrijven, SWM en EBS. Daar zie je dat, bijna wil ik het een horror movie noemen. Mismanagement, favoritisme, slecht beleid. Mensen betalen en krijgen daarna te horen, ja, maar we hebben geen materiaal om aan te sluiten. Het lijkt alsof burgers dat bedrijf aan het financieren zijn, dat sommige burgers betalen en andere mensen worden geholpen. Waar ik zeker informatie over wens te hebben, heer voorzitter, is ook het personeelsverloop bij deze bedrijven. Hoeveel mensen zijn in dienst genomen bij EBS, bij SWM, bij Grasalco, bij GMD? Kunnen we daar een overzicht van krijgen welke mensen in dienst zijn genomen in welke functies vanaf deze regering? Want het kan niet zo zijn dat je kader wegzet, en ik ga herhalen zoals mensen binnen dat bedrijf hebben gezegd, kaders worden weggezet en brandhout wordt binnengehaald. Dat wordt gezegd. En ik ga u dan brengen naar het bedrijf dat een parastataal is, een onderdeel is van het ministerie van NH, en dat is GMD. Dat bedrijf dat eigenlijk een publiek bedrijf is, goed toegang moet hebben van mensen. En daar moet je bijna, als je daar alleen op bezoek gaat, je hele Janam Kundali is je geboortekaart. Je moet alles gaan uitleggen, wie je bent, waarvoor je bent, hoe je komt, enzovoort. Zelfs voor soort partijidee. En dan komt er toestemming van hogerhand. Ik weet niet welke hand, maar toestemming van hogerhand voordat je informatie kan krijgen. En ik zal u zeggen, voorzitter, dit is niet correct, niet alleen, maar dit is frustrerend voor mensen die concessies aanvragen. En sommige mensen worden kordaat geholpen, binnen 3 weken hebben ze een verlenging, en andere mensen moeten een jaar, 1,5 jaar gaan wachten. En dan ga je zeggen, de transparantie is daar compleet weg. En dan ga je zeggen, het is zo geheimzinnig daar, dat het niet lijkt op een parastataal bedrijf. Het lijkt bijna dat je in Area 51 terecht bent gekomen en niks mag weten, niks mag filmen, niks mag vernemen, totdat er opdracht komt. De informatie die ik u hier geef, heer voorzitter, heb ik niet uit de duim gezogen.
Dat komt van mensen die daar werken, die daar worden weggezet en andere mensen die daar te bepalen hebben. En dit gaat ten koste van het land. Want controles op allerlei concessiegebieden kan niet plaatsvinden. We weten niet hoeveel inkomsten dit land derft op die manier. Dus ga ik aandacht vragen, heer voorzitter, om deze zaak goed in de gaten te houden. En ik verroep de minister op, de verantwoordelijke ministers op, om met alle openheid, in alle openheid, alle informatie met ons te delen. Voorzitter, een andere zaak die erg belangrijk is de kwestie van de dam. En er wordt in de buurt rondom, misschien niet bij de hoofddam zelf, maar daar in de naaste omgeving, wordt er aan goud gedaan. En boze tongen beweren, en daar moet helderheid in gebracht worden door bewindslieden, dat inderdaad politieke toppers daar gaan en activiteiten bij het optreden door de politie, dat tot staan wordt gebracht. En de politie moet vertrekken in opdracht van die en die functionaris, of de man is zelf daar aanwezig van, zou je doen dat zo, goed afdoen. Dat zijn dingen die gebeuren. En we hebben er geen besef van wat er zal gebeuren als de dam een keertje kapot gaat. Welke ellende dat zal opleveren voor elk een van ons. Dus we gaan oproepen om mensen te vragen, laat uw hebzucht voor goud niet één gaan eindigen in een nachtmerrie voor de samenleving. Voorzitter, over wateroverlast, over mijn tijd enzovoorts ga ik niet praten, want mijn tijd is op. Ik dank u voor uw aandacht. Zo, dat doe je. De jere fasane go. Maar voor zo, we ook tegen concessietor voorzien. Dus, lek van KKFD. Dat ik kan KKFD, dat me wel uittrekken over zo'n gebied, zo'n bedrijf dat je. Je ziet toch, je sapt zomaar aben. Met naam en toenaam. GMD, na ook toen een soort gelijkstelling. Die sabi toch? Geologische mijnbouwkundige dienst. Dus de ego suma op mijnbouwconcessie naar de sandati. Die kan go informeren, de sap heeft zo'n gebied vrij of niet. Nou, daarom ik je go informeren. Maar samen Sharman leg uit, dat me verstand dat ik in een toegang. Want dat om me vraagde mij stellen, bijna de man was een soort onderbroekje weer. Serieus? Ja. Wat zijn de maxi zo'n vraag? Mino sabi. Zo. En het probleem is dat mijn man begrijpt maar Sharman. Dat ik nou wat anu, amantaka no sap soort hand, even hogere hand of lagere hand, Ja. moest die toestemming fikong voor absomansani. Fasan deso. Ja, kan niet toch? Dat- Kan toch? Maar dat volgens de man dat hij, even de man bij moest zetten beleid van kontra tegen burgerlijke stand. Go actie van uittreksel. Ja toch? Ja. Dat bijna, daarna minister Binnenlandse Zaken moest die toestemming fietsjes uittreksel. Daarop komt het neer. Ja. Dus, maar je kan niet, maar vredig ja, san uit, want de man sap san dape. O, de man a boterat op de ede. Ja, san niet. Isabi toch? Ja, dus daarom, lukken we met persoonlijk naar meneer Ravenberg. Ik kan man, hè. Want dan gaat over concessie. En wij leggen ook toe, dat aan mijn spang, de man doet dat hij, dan begint Sarom. Maar mijn vraag is zich af, if aan mij go naar alle dingen, ik zeg, zo de man toch, om een concessie dit toch? Ja. If de man dat hij, want dan leg ons aan uit dat de man doet niks die in dorp. Ja. If de trauma die op de concessie, Ja. het doet ook toestand die in dorp op pedemate. En, als aan samen dat ook toe dat keren nog, aan mijn spang, het is eigenlijk goed voor die mensen dat je maar brood terug. Ja. If alles maar in de dorp op de pernatie, Ja. ik denk, de zwaarvoer of zang, dat je maar brood, alle de prijs ook toe. Als meneer Ravenberg het goed zal vinden. Maar je redt mi wa actie mas Ravenberg ko ete wansani. Fire kara project Fujis fire in Binnenland. Ja. A batterij soort zijn. Ja, bisa. A zonnepaneel project. Ja. Ja toch? Dat die pe amon dat ek moto. Ano belasting sa de man e pay na nga yepi sang a kondre ego suku fu sorgu tak so een project komt tot stand. Waarover praat hij? Ja. Waarover praat hij? Want hij praat over water. Ja. Daarmee go baka apisif Masar Sharman. Ja. Sa Masar Sharman is taki ondervoorzitter voor DNA. Taki tegen waterleiding. Ja, en dan maar actie van onderzoek. Terecht. Want in kader die dede mijn potgawan zei, dat man die no sab noti sobu so brondu, die sabi toch,
De chadaka in zee, pe inomamek wegwijs. Dus a contact samasar charmaneta. En ik heb het persoonlijk meegemaakt. Dat na je subsidieer waterleiding. Na je subsidieer EBS. Want te you pay you keihard money. Dan you money, ik gebruik want dat te you actie asande ne chise ete. Dat de man serve doe de eji worko. Dat va waka. De voilesi a minister vindt dat je no waterleiding prioriteit de na binnenland. Minoma je pisma foto, maar mo je binnenland. Dat is dat. Ano bon. Asan het niet gebeurt. Het gebeurt toe toch? Ja, maar mis fijn trainen ze nou, maar dat bedoel. Na ser na man dat petok de man chisi yepi de man chisa yepi da wa man foto ediperi. De fa man foto John Popo da ma bije bro waterleiding. Of ma bije bro EBS. Ja, dat moet toch. Ano bon toch, ano kan. Nee. Afi kurutu no mooi tan fi pi wakti beurt. Ja, dus nogmaals, maar zeg gaan boy. Met de eerlijk jaren misab Ravenberg en misabi ja, uitspraak van man corrigeren zo dat die want ano boom. Zei je leggen dat je omdat niet veel dat die nog. Want abungi de terug man en alla de mij go dat dus concessie dat ik want if allemaal teken egisan dat je bro alla concessie prijs ook toe. Is die goed. Je nog katakasan meneer Ravenberg kan je nog katakasan. Nee, maar meneer Ravenberg moest go luku pe Ravenberg, asane gebeurt na ministerie van natuurlijke hulpbronnen. Maar mi abuan sanif taki. Isi te go in wat chengrom. Dan imusa tifi fukawa cheng. De ka teje mi faten shuiti e fano shuiti. Je verstaat toch? Ja. Maar pe masara van berg, asasa masara van berg het taki. Dan mi want en tak en deina cheng grom. Je verstaat. Maar na tifi fukawa cheng. Je verstaat. Na lobe anu na cheng. Takai data wa mooi cheng. Ja. Maar no sap fa cheng tang. Ano sabe fa cheng bita of a sukuru. Je verstaat. Ja, dus dat die. Dus, binnen maar verstaan bepaalde sma. Dus, if Mazara van Berg, if je natief kawachen, libachen rustig. Ja. De dribi, de go dawan Hij say. hoort me voor rustig. De VP, Ja, dus dat die. Maar dat, we hebben het over het onderwijs ook toe. onderwijs Lijkt me story. beter, ja. Dat heeft na professor Ori na minister no. Ja. En na minister takwan sani sami agri na ngeng. Omdat mi serefi mi abipchi mi abgaramchi. Isabi. Ja. Mi afopchi. Je verstaan. Dan mi vind dat je inoka ontberdep chief leren. Nee, dat kan. Pe grand land de bezig in tripartite overleg want nana sasa ba yokromo versta sa bong. Anotak lanti pot wan grupo na wan sei da har wan grupo ka fesi. Nee. Na total ama etaki. En san e gelde ja wan e gelde ja tarawan. Da anokan de so taki you abi eji aksi parol. To eli sluiten na wan vakbond. Ja. Maar kan de no da vakbond de do de eji santo. Ja. Maar dan, wajarte ube gawan dansi dan biji man betak tapa poko. Want jaso kauno da we pe ka teki tide et harchagwe. Dus dat die. Dus des me bari ka taka ministerie van onderwijs awan kauwe. Ja, mama Sargamo, hier nou. In alle organisaties, ook ministerie, ook in bedrijf. Ja. Ja, regels toch? Regels. Regels moet de, en dan kan dit zodat je lik, hoe ook een man op bepaald, in een geval die zie, ja, ministerie dat hier nou, ik ga om de ene dag als koro. Suma skopju. En mevrouw misref af, if abede een bedrijf zei, you abi. Ja. Dat de ook een man tak hier nou, meneer continue, tamara me kon, dat me sla overbaka, je paai de man. Ino pai de Je paai de mota. ook Ino pai de Mino mota denk man je oroko. niet toch? En bovendien, je moet voor de kinderen opvoeden. Dan heb je wacht ook toe dat je nou je vrouw ook komt. Dat je legt uit dat, nou, die de minego, tamara mego, Maar kan de de chief de lesa also. nee, dus asasa aan elkaar en daarom ori legt uit ook toe dat je nou. Maatregel moest tekkie. Je Ja. moest dit maatregel buiten dien. Als je zei mijn paai, dan belasting ze. Dat tamara te a Plastic. minister otref materi de yere as fatu kau dede. Ja, omdat amana wan dati. Ja. Sasa ne orko. Asasa ne oroko Ja. om data mana so was. Amana dati. Amana dati. Maar leg uit ook toe dat hier nou, a 2500, zei man kon overeen, toch? De man Ojias is dat die. Ja. Ja? Omdat ook toe, te je beloven sani, je lukt je budget, toch? Ja. Lek bedrijf, lek ministerie, Ja. je check je budget. Dis mi campagne. Want in mi beloof je dat mi 5000. Lek zei de man tak 5000 plus. Ja. En mi tak a city. Dat te amu tapu, dat mi noemen G. Je zegt wat tak aan elkaar. Nee toch. Nee, toch? Mi- Da udoro wan schikking.
Want na mananga verstaan go onderhandel. Ja. Ano kep zonder kop go onderhandel. Nee. Nee, na mananga verstaan. Ja. Dus dat de man go en de man begrijpt a situatie in sa akondere de. Ja. Isabi toch? Ja, Dus ja. desman is de doe desandisi. Desman no loba akondere. Nee. Nee. Want if je loba akondere, je bent opvoeder, je denkt moro fara, fa akango. Ja. Maar zijn dat de neteji de serefi, tak koulu ku wan trafasi, wan 2 euro score moto 1 euro score moto 2 euro half 3, mi doro also mi rustig, tjuso, dan kan du wan sampa kan in de tuin. Ja, dat die. Alle die onderhanden. In plaats mega FB. You know, dus dat die. Ja. Ja, alle die dat die. Want hem overleeft toch? Ja, zeker. Ja. Want ano in wan stombusi wetam. Nee. Wetam in wan vruchtbaar kondere. Ja. Pe ika sorgu fi serefi. Mhm. Fu ala de ika chari anu gai mofo. Ja. Go mek moeite aan aan dat toch? Ook toe. Ja, Dat verstaan. zijn er ook. Dan lanti wakamiti afpasi. Da wakatra afpasi no. Maar no. Maar kan des my pot kan de man sa fin peri toch? De abuan long. Je leten jeng en dan no man du trafasa bombel musutu. Dat die. En like zei taki lante e waka afpasi en dat je ziet naar voetbasket doen toch? Juist. A food basket dus de shita kai go in de districti. Go volgen op store dat want de man leg uit precies alles aan zijn sada. Wie is Food Basket? Food Basket is een innovatieve mini-waardeketen-franchise met als hoofddoel de meest kwetsbare groepen in de samenleving te voorzien van basislevensmiddelen tegen voordelige prijzen via mobiele outlets. Door middel van burgereducatie en actieve participatie worden deze burgers betrokken in de waardeketen van basislevensmiddelen. Wat is Food Basket? Food Basket outlets zijn volledig voorzien en bevoorraden 20 foodcontainers, omgebouwd tot essential food stores die uitsluitend basislevensmiddelen verkopen. Food Basket streeft op lange termijn naar het aanbieden van 100% lokale producten. Food baskets worden op strategische locaties geplaatst in gebieden waar ze het hoogst nodig zijn en zijn toegankelijk voor alle Surinamers die willen profiteren van betaalbare levensmiddelen. Hoe werkt de Food Basket waardeketen? Basislevensmiddelen worden in bulkverpakking bij lokale en internationale leveranciers betrokken op basis van de voorgeschreven kwaliteit en prijsverhouding. Deze basislevensmiddelen worden na stringente kwaliteitscontrole afgeleverd bij de Food Basket groothandel. Community stakeholders dienen als distributiekanaal en halen de bulkproducten op bij de Food Basket groothandel. De community distributeurs leveren de goederen af bij het bestemde wijkpakhuis in hun gebied. Na het herverpakken in consumentenverpakking worden de goederen door dezelfde community distributeurs afgeleverd naar de food baskets in de afgesproken gebieden. Klanten uit de community kunnen via foodbasket.sr, webapp of in persoon dagelijks hun essentiële levensmiddelen aankopen, zowel in contant als digitaal. Van distributie, het herverpakken tot aan de verkoop van deze producten in de Food Basket outlets, meer dan 2/3 deel van de Food Basket waardeketen zal actief worden bediend door community stakeholders zelf. Hiermee draagt Food Basket bij aan het creëren van werkgelegenheid, een stukje bewustwording en biedt het ondersteuning aan het zelfvoorzienend worden en verbroedering van de gemeenschap. Food Basket als meerwaarde. De Food Basket waardeketen wordt bediend via foodbasket.sr, een innovatieve, geïntegreerde webshop administratie supply chain management app, waarbij de complete waardeketen in real-time te volgen is voor alle schakels, wat zorgt voor continue monitoring en optimale bevoorrading. Terwijl de verkoop- en consumentenzijde een gebruiksvriendelijke webshop biedt voor snellere afhandeling en nog meer gemak. Hiermee garanderen wij dat de toelevering van producten op een effectieve en efficiënte manier verloopt. Food Basket biedt als onderdeel van het GWAP Live platform via foodbasket.sr registratiemogelijkheden voor Food Basket credits, specifiek bedoeld voor earmarked subjectsubsidies.
Een belangrijk voordeel hierbij is dat de overheid slechts subsidiemiddelen uitkeert voor daadwerkelijk gebruikte credits, wat zorgt voor een exorbitante besparing aan staatsuitgaven. Hiermee legt Food Basket de basis voor de regering om op innovatieve, transparante, internationaal comptabele en effectieve wijze subsidies te verstrekken voor de juiste doeleinden aan de juiste groepen op een menswaardige wijze. So, dat doe je rapis dat wordt takip so onderhoud toon. Ja. Isabi, atorif de berm. Ja, man. Voor waka. Dat is wel een probleem, hè. Want tegen eerlijk maar zeggen. Boy dat doti die te de mamai sayeshi. Ja, dus de man die bezig is mij. Maar ik know, deze laat ik gewoon een tractor, naar alle dat dat. Ja. Dat mij sto doen naar een bepaalde stand van berm. Je ziet hoe dat hè. Je Ja. ziet wat aan Planga. planga. Je ziet zijn bouw dat hè. Ja. P, eigenlijk als hij moest vrij naar strook toch? Ja. Toch? A surface stroke. Juist, als strook dat moest dan vrij altijd dat lantika loopsan na Een machine. Een machine voor kring asanati. Want misschien met dat ook toe op alle gebieden. De mensen laten over toch? Want Ja. helemaal met die stond dat naar de berm. Maar dapa me toe. Ja, Nog erbij tap wan uku. ja, ja. Wan man. Mhm. De dape. Alla bon taki. Alla san saman koti. Amai pota tapa berm. Te de mai broskotter de mai roko. De manu ma roko dape. Nee, nee. En verkeerstechnisch aan mano bon want ino op overzicht want aan bok pim koti. Ja, maar daarom vraag ik me af of Lanti en Lucato dat toch eigenlijk gewoon. Ik weet wel, het dekbad was. A wet dek bayere jaso. You de verplicht Mhm. voor zorgen vanaf you gotro. Mhm, Gotanga asfa passi. mhm, Jum onderhouden. mhm, Dat is één. If je niet onderhouden, jum libe vrij. mhm. Dat telanti die moest kon doen. Ja. Dat lanti moest man doen vrij. Ja, ja. En ook toen wat trasani. En a bos kopu die snack doef nummer 2 leisi. Die mi etake de rotsoterat fu leli dorp koffie jompo sobuso. Tak a pisi pe bufur wateraf leli dorp musuk moto gwe. Mhm. Dat na a pisi de kranenweg. Saka gwe de swampu dape. De abuan ouro skoro dape. Wan kanale waka dape. Epsana bakasma osoma desma tap bepaalde pressie fu a kanaal. Pe a watera noman gwe. Oh, nee, maar tapa. De ma tapa kanaal, tramai kwetji doksi, tramai disi, tak dan disi dati. Ja bedrijf, isabi dape. De dape de ma troi rommel in a kanaal. Bilang kan. Dus mi wan actie de ma de rosotrats man, fu leli dorp. Maar nou Lanti kanaal. Na lanti kanaal ja, Zo. a de baka persilf desma. Mhm. Dan mi wan actie de rosotrats leden, fu leli dorp. En ook to de districtsraad leden, fu wanika. If de normaal bondru kona wang, go abroge sprak na nga commissaris dat deserf go op pad, want er na hoogste orgaan van a resort. Mhm. Go tak na nga desma en af go mek trobi, maar go tak nga desma tak ere no machine wang kom sa Mhm. na yu jari fu opo alus en fu tarawan no sum. Ja, ja. I verstaan. Mhm. Mi denk dat na algemeen belang. I verstaan toch? Ja. Maar no ka woro ka fesi, dat noem ik natte vingerwerk. Mhm. I verstaan toch? Dat pe a water moest gwe in de swampu. I sabi toch, de natuurlijke lozing. Dat water no man gwe dat pe, want hij stuit. Maar zijn de jaren dat ik ben. Na jaren, 6 jaar en dag no af de man tap wang baf leli dorp, maar ja, no man doen no trafasi. Maar wandi de me kume gebruik vindt toch? Ja, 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 ja. I verstaan toch? Dus RDR u aboroko. Ja. Unom frede ai, unom frede sma ai tak unom mango tegas ma dati. Ja, ja, Het maar, moet kunnen. ja, maar oké, dus dat nou wacht de tori, maar ik vind dat if je dan presi masargambo, Ja, toch? Dat is imo fodoro, Ja. grazie e gro. ja. Je zegt dat klimaat toch? Maar dat de ina beschikking taka je moest onderhouden vanaf i berm gomita asfa passi na jum onderhouden. Oké, maar if dat, hier, nou, ik zei je leg uit, toch? Je Ja. moet onderhouden. Maar if je niet onderhouden, wat instantie nou de BO of zo, wat voor land die nog aan kon aan je takken, meneer, nou een wet, of een regel, je moet hier schoonmaken. Asana dat de. Asanda de fossi, Ja. misap taki, ibeshi in passi e waka bestuursopzichter, zo wandanga fiets, terwandanga bron bicycle, Ja.
misabaten di mibe de resultaatslid. Mhm. Ja, dat we waka war resultaatslid, wamaf BOG, nanga wamaf bestuursdienst, dat we waka luko. Mhm. Pe probleem de en dat we takanga desma. Lifo yuko taki biji tichino de moromana. Takim takanga den. Ja. Mek de begrijp. Ja, ja. En suma kopok dat skote tre op. Oké. Je Dus verstaan. in principe, zou je etak nodig als dat niet gebeurt. Ane gebeur moro inesh. Ja. Ala de beo me taken en suma wan atika baranga mina mima sargambo etaken. Ja. Ala de beo tron kantor klerk. De man zo maakt een bureau. Hier de man da baka bureau. De mij wakti tak jum chakaraji godi den. Ja. Maar sabe vast mij koteji wan verkeerd zijn. Ga zelf onderzoeken. Ja. Daarvoor ben je. Ja, ja. Ja, eigenlijk als dat. Maar dat niet ook toch? Dat nee hoor ook. Je moet daar veld toch? Gelukkig heeft ze. Ja. Want dat, ja, door zij tak je voet de kranen weg. Eigenlijk als aan het mag de mor, if de man begon onderzoek als zak. Want de man die kan tak direct aan, maar op hoog instantie. Dat ben je. Jereja. Pet fles no def dengo luku. Tap wan leji perceel dape. Ani sa aparagrasi heeft vallen. Dat je shitaki na doti sank moto uit wan snee swenkri. Nanga wan landbouwshop. Dus a water no map sagwe ina swampu no so desant bo gwena swampu. Ja. Dan na kompaka se starati. Ja, ja. Isabi toch abijalen die fadom. Dus dape de man moest go onderzoek ator dati. En dat de man diki suma demp. Ja, Isabi toch, de go dike op zijn de man per se. En als het niet gewoon kan, dan met de wet in de hand. Oké. Want anderen kunnen niet eronder lijden toch. Ik ga vanuit dat utaktiere operator dat hij, dan Bosco bude zaki zeker. Ja, Ja, en toch? mi denkt dat commissaris Archie toe. Musu. Want we tak atori en we tak pris van de zande. Ja, Maar we sambe hoor je voor de aannemer no. ja de Ondernemers of ondernemers. zo. Ja, dat de man nodig gaat president uit. En dat dan een pis sanitair ontwikkeling, kon economie ontwikkeling. Ja, ja. Isabi toch. Dat je zie pe de man nanga a president, want later baka ala de san de presentatie de man be sorsan sa de want do, vado doen. Ja. Dus dan, je begrijpt dat ala de san disi, dat president go voor die grani na tordati, Ja. en dan abe de wan so wan teta teti ka takanga a president dat kan de wan sequentie Ja. of de ondernemer. Ja. Isabi toch. Ja. Maar sami wan teji de jong wan toe. Tak de san disi ume volg den. Want ja, SAO, isabi dat aan ministerie van Arbeid, nou onder die ministerie van Arbeid. Maar, Dus dat praktisch brengen ze je dingen bij. oké. Je verstand, isabi dus zo ook toe SAO, bij abi wan tori, bij de man bij train jongensma, zelfredzaamheid. Dus dat je leri, fukan. Mi man bij taki, kaliji, isap fosite en pi knopo bij lusu. Of ja, en pi saka. Dat is met je wan na nga tide met te goliji lijen. Maar tide na de liji no demoro. Ja. No wan na machine je skafan want je chisaleri. Ja. Tumulanga des magas koro en des makana de eji korosi. Abusa ni. Iya toch. Want if je abi pi de gasko, ik kan na MP of a broek ja pito. Iya. Abusa ni. En die buurvrouw kan actie tak na wan MP Jimmy boy. Ja, dat is Dat dat. buurvrouw is paio. Ja. Dat is dat toch een middel van bestaan. Ja, want allemaal, kijk, de buurvrouw chara a krosi konji. Iya. De buurvrouw bij met dat was maar 100 gulden naar kleermaker. Iya. Dat jonge buurvrouw boende, ik buurvrouw dat jongen 75 jaar. Dat je buurvrouw plus je pisreef. Juist. Dus, Maar dat de man e bedoel witte jongens en korte broeken kare zelfredzaamheid. juist. Dus we jepu serefi. Mm. En unom vrede ju serefi. Ja, ja, ja. En daarom ik met te van president me roep de jongen op. Ugwa arbeid. Ja, ja. Nos don taki asantjes uitzichtloos. Er is een horizon daar. Ja, ja, ja. Isabi toch. If you go de man make you wegwijs, de man actie zij sap doen. Ja. Dat de man make you professionaliseren, serefi dus je saben gevaarlijk. Isabi. En dat de man je PF en orko toe. Ja, natuurlijk. Je verstaan. Ja, toch. Want miserva som fen orko ga arbeid tak mina worko. Mi Ja. wani. Dat de man pot ma vakschool. Ja. Isabi. Dat is Dan bij je scoring. leerplaatwerker daarbij. Ja, dat is scoring. De man scoren. Ja, uiteindelijk je want je dronk of welk vakman. Ja. Ja, Maar toch. alera serfete tak oh te work ook moto score ook moto Ai. bakan na wa krawer chief go do we go na kempuro.
Ja. Dan me fen wan sen zitten bij. Ja, sa zijn er ook. Je verstaan. Lik is dat also nog maar. Lek is dan nog maar. Ja. Isabito. Ja. Maar maar die gaan arbeid zo in Nepal. Wan chi money je pai ma ben in fire. En asan na wan biji yepi. Oh. Na wan project voor IDB. Oh. Isabito. Mm. Dus, en dat make me etaki. De money e kon binnen, maar de ministerie moest sak van de gebruiken money voor zorgen dat de kan je de jongwan. En de jongwan no moest eens doen e orde servi. Taki ne do noti. Isabito. Ja no buta keneti waye waka. Dus dat. I verstaan. Nee. Ja. Je verstaan. Dus dan, me bedoel taki dat je go. Pot druk ja ministerie. Dan make de man serf shit dat, hey, jongwan ja die waleren wan san. Dan op een trainen wan cursus die dem. Isabito. Lek van staatsolie edwen. Staatsolie tek man dape ook toe. De leer las. Ja. Want de man heeft die work op go met oil and gas. Ja, dat misabi. Isabito. Voilà, les scoren boy Maar na operator die zie. Ja. Dat je work op go met die junanga birti. Ja. Dus de na birti. Je steek. Ja. Des makacha on korotse. Roskoji. Ik kan steek wan pani, wan modo pani, wan disi, wan anyisa, ala de sandati. De fen wan fi sensi. Sa sande. In plaats ik got nap zomaar. Heb nap pa ukre me ki bari. Of je FB. Just Je dat. play FB deskundige. Of ik go play pis. Was dat pis wat? PC. Ja. Of vader asan a hogri wan. Ja. Casino sani. No man. Asan di ala tapuku fu strati abe. Oh. Ja. Zo zeg je doen. Ja. Double was dat. Ja. No man. Ja. Mino loba san dat mine. Anen self no man kamer. Dus dat hij. Je verstaan. Dus dat we begrijpen, Ja. taki, na sasa ba yo kromo we verstaan taki, anoutu biji, we verstaan tak anoutu biji. Mana wansi, de matak ti tak fa alata, im tak fa bachau, isabi. A wansi we roep gralanti op, tak yukuno, lek fa we die jong wan kans voor leersani. Dat is maar wan a vergunning. Ja. Bijvoorbeeld wat rondventersvergunning, isabi toch. Dan zorgen tak a passie. Inome pot heuvel jama man krewan berjif saka baka. Dat hij van matama en saka makanake. Valide betemi tak wan ambtenaar bij actie wan moment doen sundala. Ja. Voor een vergunning. Asan dat nog kan. Je ontmoedig as ma da wins as mij berika tak man me go lera vak. Maar tem doro dat pe dasan is tot a commissariat. Ano kan. Dus de kantoorklerk dis don kan. Dat daarom met de negata pa veld dat is de wakti sumo ko pa chuku. Dus dat hij. Ala de to dat hij was er gaan bom. Ja. Isabito. Maar we ja bi man dat. Suma meneer tijd. Maar de tijd hij. Mana tijd kom mana tijd. Baya ma respecti ji era want hij heb grond tapu. Je bepaal. Hij bepaal net, je bepaal de alles vanaf you en ik kan ergens en dat want er is haast erbij. Ja. Je verstaat. Dat hij. Maar Archie maluku mo wetaki grantani dat hij bij Archie en lukuti de. Ja? En volgens mij gwen. Lek vader jong wentje. De ga esa o ushitap de prentje de chis de papiera. Dus as mano costumière ete. Maar ka ligi wansani. Ja. Aka yepi, aka nai wansan jif tap you shempresi. Je verstaan? En dat nou is vooruitgang. Voor wansma die notjes wan gevaarlijk scoren in een vak. Ja. Je verstaan? Want misabo me modes noga scoren. Noga costumière les. Maar daar poerenji. Ervaring. Dat hij. Is de beste leermeester. Je verstaan? Dus dat hij, dat lijkt van des man dat hij doet. Zo misereve doet en zo met actie toe doet. Trusiani na gron pranwansani, maak je economisch weerbaar. Benut elke vierkante meter op je perceel. Dat nap ik want jaja sarna umafon, jaja sarna man. Dat tak aina mit napja en mine na masar degnati gambo. En if you know one judge senamang, then you need to do it up strati. Tap you kondre senang. Want you know one judge senamang. En ik kan nak tapi bosu. Altijd. Mina wa echt wan Alexa, masar gambo tak jaja senamang. De zorgu dat you kondre tang kring. En if you see one man trowe, one man if you throw een piece papier agro of one plastic saka, dan kan takange, tegen dat hier no. If you know one jaja senamang, dan you ook toen het trowe doet het op strati. Met dat grantangi, die want er al is baga. En hij begint altijd aan Osoara. Get up,